Ziekenhuizen hebben weinig in te halen na coronajaar. Het is dinsdag 29 juni. Dit is Zeeland Nu. Wachtlijsten in paar maanden weggewerkt. Agent schiet man neer na aanval met mes. En moeder wandelt voor overleden zoon. Goedenavond. We beginnen met net binnengekomen nieuws. Want een ruime meerderheid in de Tweede Kamer vindt dat de tol van de Westerschelde-tunnel zo snel mogelijk moet worden opgeheven. Dat bleek vanmiddag tijdens de stemmingen. En politiek verslaggever Heiko Strietman is hier. Ja, jij hebt dit allemaal gevolgd. Kwam dit nou onverwacht of niet? Ja, dat er zo'n stevig signaal zou komen vanuit de Tweede Kamer met VVD en D66 die zich uitspreken, dat is echt wel opmerkelijk te noemen. Het was een motie van de SP en de Boer-Burgerbeweging die zeggen van de tol moet er nu zo snel mogelijk af. En het geld dat moet gehaald worden uit projecten, landelijke projecten waar minder draagvlak voor is. Nou, dat is die 340 miljoen euro waar we natuurlijk al veel vaker over gesproken hebben. Ja, maar we hebben nu een demissionair kabinet. Kunnen zij zulke grote besluiten nemen? Nee, dat gaan ze niet doen. Dat mogen ze ook niet. Maar het betekent wel dat er een uitroepteken op die formatietafel is geplaatst. De hele Tweede Kamer wil definitief de tol opheffen. En daar kan geen partij meer omheen. En waar VVD en D66 2 weken geleden tijdens onze rondgang nog de boot afhielden, nog geen duidelijkheid wilden scheppen, hebben ze dat vandaag wel gedaan. Ze hebben meegestemd, voorgestemd. En ik sprak net ook al even met Stichting Zeeland Tolvrij. Nou, die zijn ook vol vreugde. Maar zeggen zij, we gaan pas echt feest vieren als natuurlijk die definitieve handtekening is gezet en het besluit straks ook echt bekrachtigd is. Dankjewel Heiko, we zien je later deze uitzending nog even terug. De Zeeuwse ziekenhuizen verwachten binnen een paar maanden de wachtlijsten te hebben weggewerkt. Die zijn ontstaan door de coronazorg. Het gaat volgens de ziekenhuizen om een relatief kleine groep patiënten en om lichte ingrepen. De groep die nu nog moet wachten is eigenlijk heel beperkt. We hebben eigenlijk geen grote golf met inhaalzorg. Het gaat gelukkig niet om veel mensen. Dat komt omdat we tijdens de COVID-golf toch zoveel mogelijk hebben geprobeerd door te opereren. De ziekenhuizen maken de balans op na een turbulent coronajaar. En de opluchting is groot. De wachtlijsten vallen mee. En mogelijk dat er hier en daar bij oogheelkunde of bij plastische chirurgie wat langere wachttijden zijn, maar die gaan we netjes de komende maanden allemaal bedienen. Het gaat over minder dan 100 mensen. Dan heb je het over een nieuwe heup bijvoorbeeld, waar mensen al een tijdje op wachten. Dus dat of misschien de KNO-arts die nog een ingreep moet doen die niet heel urgent is, maar wel moet gebeuren. Dus daar moet je aan denken. Dus geen schrijnende gevallen hier? Nee, geen kankerpatiënten waarvan de operaties zijn uitgesteld. Gelukkig niet. De Zeeuwse ziekenhuizen hebben dan wel noodgedwongen operaties moeten uitstellen, maar niet zoveel als in zwaar getroffen ziekenhuizen in Brabant of Limburg. Ja, maar daar was de druk nog hoger dan hier. Dus daar is het helemaal over de schoenen gelopen. Bij ons liep het nog net iets boven de lippen. Ik denk dat we als Zeeland echt ons gelukkig mogen prijzen dat we zo, niet beperkt, maar minder belast zijn met COVID. Nu is het enkel nog een kwestie van goed plannen. Dus wij verwachten dat voor augustus weggewerkt te hebben klinkt onaardig, zo bedoel ik het niet. Maar we willen natuurlijk dat die patiënten gewoon ook geholpen zijn die nu nog op die lijst staan. Wij gaan heel flexibel om met onze planning. Dus het is niet zozeer dat de zorg die niet is geleverd nu deze maand moet worden ingeleverd. Want dat is het type zorg wat ook iets langer kan wachten. En dat plannen we mooi in de rest van het jaar. Bij ziekenhuis ADRZ is verslaggever Ilja Tuning. Ja, Ilja, in Zeeland relatief weinig patiënten dus bij wie operaties moeten worden ingehaald. Kun je zeggen dat Zeeland de dans is ontsprongen? Ja, hier valt het heel erg mee als je dat vergelijkt met de andere ziekenhuizen in Nederland. Hier hebben ze het in een paar maanden weggewerkt. Maar er zijn ziekenhuizen in de regio Rotterdam, Brabant of Limburg waar ze er misschien wel 4 jaar over gaan doen om alle operaties in te halen. Die zijn blijven liggen. Landelijk is het een heel groot probleem bij heel veel ziekenhuizen. Er moeten in heel Nederland 140.000 operaties worden ingehaald. En daarom worden er nu plannen gemaakt om al die operaties te verdelen over alle ziekenhuizen in Nederland. Ja, en wat vinden de ziekenhuizen hier daarvan?
Ja, de ziekenhuizen in Zeeland die staan niet echt te trappelen, want het is al zo druk en het personeel is al oververmoeid. Dus extra patiënten uit de rest van Nederland, ze zijn natuurlijk welkom, maar liever niet te veel. Dankjewel. Een aanval met een mes was voor een politieagent aanleiding om een man neer te schieten. Gisteravond in Vlissingen. Op straat wordt veel nagepraat over het incident. De politie deed gisteravond een controle aan de Jozef Israëlslaan toen de verdachte naar hen toeliep en een van de agenten aanviel met een mes. Daarop heeft de agent geschoten. Na het incident gaan er beelden rond op social media waarin te zien is dat de man tegen een auto aanzit en een afwerend gebaar maakt. De politie staat op 1 meter of 2 afstand, er zijn schoten te horen en daarna ligt de man op straat. Iedereen die zat natuurlijk uit de ramen te kijken. Toen zag ik 2 politieagenten met iemand op de grond liggen. De straat en het plein, dat stroomde gelijk vol met mensen. Ik zag het om de hoekje. En het was ook een vriend van ons, waar we vaak mee waren. Het is een rustige jongen en hij komt uit Engeland en die jongen heeft niemand hier zo. Het is dadelijk toch niet noodzakelijk dat de buurvrouwen, die hier soms wel eens een kopje koffie op de stoep drinken, met een kogelvrijwerend vest de versnapering moeten nuttigen. De politie laat weten dat de man niet levensbedreigend gewond is en dat hij wordt behandeld aan zijn verwondingen. De Rijksrecherche doet onderzoek naar het incident. Annie Ruben uit Hoek loopt naar Drenthe om aandacht te vragen voor shallow water blackout. Dat is bewusteloosheid in ondiep water. Annie's zoon Mark overleed daaraan tijdens zijn opleiding voor Defensie. Ik draag de rugzak van mijn zoon. Dus dan loop je eerst naar waar je zoon begraven ligt. En dan start het echt, zeg maar. En dat is gewoon heel emotioneel. Annie loopt van Hoek naar Goes langs Marks oude school. Dan naar het zwembad in Roosendaal waar hij overleed. En ze eindigt bij de kazerne in Drenthe waar Mark werkte. Met de tocht haalt Annie geld op voor onderzoek naar shallow water blackout. Bij die doodsoorzaak dan ben je binnen 1 à 2 minuten bij overleden. Dus daar wil ik aandacht voor vragen. Omdat iedereen het kan overkomen. Als er dit weekend geen gekke dingen gebeuren, plaatst Dinja van Lieren uit Capelle zich voor de Olympische Spelen. Dat is een grote verrassing, want de dressuur-Amazone heeft zich in sneltreinvaart tussen de gevestigde namen gereden. Dit is dus mijn stal in Uden en ja, hier ben ik voornamelijk te vinden. Ja, dit is, hier ligt de wedstrijdring zoals die op wedstrijd ook ligt. Dus ja, hier train ik voornamelijk. Dinja van Lieren woont en werkt sinds een paar jaar in Brabant, in Uden dus. Iedere dag werkt de 30-jarige van Lieren met paarden. De keuze om uit Zeeland te vertrekken is vooral een praktische keuze geweest. Ik kan overal wel goed aarden en vooral qua afstanden naar wedstrijden is Uden ja, ideaal. Dit is Hermes op het NK. Ik denk ja, toen we net afgroeten, toen we eigenlijk brons hadden gewonnen, zeg maar. Dus dit is wel een heel mooi moment natuurlijk. Van Lieren doet het momenteel heel goed met 2 paarden. Haute Couture en deze Hermes. Door de 3e plaats van Hermes op het NK Dressuur reed Van Lieren zich in de nationale ploeg. En daarmee komt deelname aan de Olympische Spelen ook plots een stuk dichterbij. Voor de buitenwereld een grote verrassing, voor Van Lieren zelf een beetje. Aan de ene kant onvoorstelbaar en ja, ik dacht eigenlijk gewoon van ja, dat moet gewoon kunnen. Ik heb gewoon 2 supergoede paarden. En eigenlijk alle onderdelen in de Grand Prix kunnen zij gewoon heel erg goed. Van Lieren traint en rijdt de paarden al sinds ze 3 waren. En dat is een groot voordeel. Als je een kind van jongs af aan al tweetalig opvoedt, dan kunnen die veel makkelijker zo'n nieuwe taal oppakken dan dat je dat nog moet gaan leren als je 20 bent, zeg maar. Ik ben niet iemand die 10 jaar geleden zei, over 10 jaar wil ik op de Olympische Spelen staan. Ik zie altijd alles wel hoe het komt. En nou ja, ik weet van mezelf, ik werk er gewoon heel hard voor. En ja, nu op dit moment zo'n Olympische Spelen, het moet gewoon allemaal net op de goede plek vallen. Je hebt ook een klein beetje geluk nodig. Dit weekend kan Van Lieren haar selectie voor de Spelen waarmaken. Ze heeft er vertrouwen in, maar blijft wel alert.
is en blijft een dier. En als hij daar ineens iets engs vindt of hij verstapt zich. Er kan natuurlijk van allerlei dingen gebeuren die je eigenlijk niet aan ziet komen. Dus ja, oké, als het goed gaat en alles gaat naar wens en je krijgt een mooie score, ja, dan zou het er wel in kunnen zitten, ja. Het pontje van Sluiskil vaart, maar voor hoe lang nog? Dat vraagt het bestuur van het pontje zich af. Provinciale Staten besloten een paar weken geleden dat er een structurele subsidie moet komen. Net als de gemeenteraad van Terneuzen. Maar een bedrag werd niet genoemd. En dus blijft er onzekerheid. En dat is eigenlijk al zo sinds de stichting het pontje in 2012 overnam van Rijkswaterstaat. En toen zijn we de overheden aan gaan spreken. En dat was eerst positief, negatief, positief, negatief. Het leek wel, het is een yo-yo-beleid. Zo ging het de afgelopen jaren. De stichting nam het pontje destijds over omdat Rijkswaterstaat ermee stopte. Sindsdien vaart het pontje op subsidies, giften en een groep vrijwilligers. En juist zij maken zich zorgen. Geen goede situatie. Als je ergens vrijwilliger bent en je weet niet zeker of je vrijwilligerswerk, waar je eigenlijk heel trots op bent, nog wel gewaardeerd wordt, dat is niet goed voor het geheel. De pont vaart om fietsers en vooral ook scholieren over te zetten. Anders moeten ze omfietsen via de brug van Sluiskil, een stuk verderop. Die gaat vaak open voor de scheepvaart en dat kan zomaar een half uur duren. Daarom is de pont een gewilde optie. De brug in Sluiskil is de enige overgang, zeg maar, vanaf Terneuzen tot aan de Stad van Gent, een zwakke schakel. En wat dat betreft zijn wij dan die schakel die zwakte weer opheft. Ja, en daar is hij weer, Heiko Striegman. Over het pontje nu. Een structurele subsidie is toegezegd. Dan zou je denken dat het pontje is gered. Prima. Ja, en dat is absoluut niet het geval. Kijk, er is €50.000 op jaarbasis nodig. Zowel Provinciale Staten als de gemeenteraad van Terneuzen hebben gezegd: wij zijn voorstander van een vaste subsidie, maar een bedrag is daarbij niet genoemd. En er zit een voorwaarde aan, namelijk dat een deel van die €50.000 dus betaald wordt door de provincie en de gemeente Terneuzen. En het overige bedrag, het restbedrag, dat moet gehaald worden uit inkomsten via bedrijven en van het pontje zelf. Nou, het pontje was altijd gratis. Dat gaat nu dus veranderen. Ze zitten nu te denken om het te verpakken middels een soort abonnement als het ware. Dus dat je €25 per jaar betaalt. Maar zegt het bestuur van de pont, het is leuk om straks naar bedrijven toe te stappen en te zeggen van, nou ja, willen jullie ons pontje ook sponsoren? Maar zolang er geen concreet subsidiebedrag op tafel ligt, staan die bedrijven echt niet te springen. Nee, dus die zorgen zijn eigenlijk wel terecht, denk jij? Ja, absoluut. En als je politiek kijkt, dan betekent dit niet zoveel. Kijk, er is geen bedrag genoemd, niet bij Provinciale Staten, niet bij de gemeente Terneuzen, bij de gemeenteraad. Dus dan kun je makkelijk roepen als partijen van, ja, wij zijn voor om het pontje te redden. Maar zolang het niet concreet om geld gaat, ja, dan is iedereen wel voor. Totdat straks na de zomer die portemonnee getrokken moet worden. En dan wordt het interessant om te zien wat men wil. Harry van der Maas heeft zich er in het verleden, dat moet gezegd worden, als provinciebestuurder ervoor ingezet. Is bij die bedrijven al eerder langs geweest om te lobbyen. Hij heeft nu gezegd, laat mij dat opnieuw doen. Ik kom dan met een voorstel, met een bedrag. Dus we gaan zien wat het na de zomer oplevert. Of alle partijen nog net zo voor zijn als het bedrag eenmaal wordt genoemd. Maar voor het bestuur en de vrijwilligers van het pontje wordt het in ieder geval een spannende zomer. Ja, dankjewel. Veel bewolking vandaag. Hier en daar wat zon, hier en daar wat regen. En het wordt 17 tot 20 graden. Morgen wordt het overal in de provincie koeler. Niet warmer dan 17 graden. Een klein beetje zon, maar ook weer grote kans op buien. En dat wordt in de dagen erna niet veel beter. Dat zomerweer komt vast nog wel. Dit was Zeeland Nu. Ik wens u een fijne avond.